Werelddag Succes. Red Stars royale thuiszege. Het is vandaag 29 september. Dit is het Pelemaasjournaal. Het was druk in het centrum van Venray afgelopen zondagmiddag. Buiten dat het Koopzondag was, werd er op het Henseniusplein aandacht besteed aan de Werelddag. Afgelopen zondag werd in Venray voor de 12e keer de Werelddag georganiseerd. Het mondiaal platform bundelt 17 Venrayse organisaties die zich bezighouden met de derde wereld en/of de vrede en veiligheid. Het thema van dit jaar is dromen durven doen. De bezoekers konden genieten van muziek, informatie en presentaties over gebieden in Afrika, Azië en Zuid-Amerika. Het is ook inderdaad om dus de burgers van Venray, de bezoekers die hier komen, om het bewustzijn te vergroten dat Nederland de grenzen nog verder zijn. Om het een beetje een verdere blik dan alleen Venray en Nederland. Na 12 jaar zou je zeggen dat de mensen het nu al weten? Dat zou je inderdaad denken. En daar houden wij dus ook deze dagen voor, dat ze het blijven onthouden. En je komt ook heel veel nieuwe gezichten tegen. En daarnaast is het ook belangrijk dat je dingen herhaalt. Zodat de mensen elke keer opnieuw geïnformeerd raken van wat zijn de vorderingen. Want sommige mensen volgen een aantal van onze projecten. En ook dat je laat zien van wat is er eigenlijk allemaal aan de hand en waar zetten we ons allemaal voor in. Dromen durven doen is dit jaar het thema. Hiervoor stond er centraal op het plein als blikvanger de droomboom. Onder die boom laten wij de kinderen en jongeren hun dromen of tekenen of schrijven of allebei. En zo komt deze mooie droomboom tot bloei. Zoals hopelijk ook de wensen en ideeën van mensen in het algemeen. Is het denken over ontwikkeling zo veranderd door de situatie in de wereld? Bijvoorbeeld de oorlog in Syrië of Irak? Dat zou je misschien wel verwachten. En als u hier rondom u heen kijkt, dan ziet u voldoende belangstelling van de mensen. Dus ik ben ervan overtuigd. En dat weet ik ook omdat ik met mensen spreek. Dat ze zeggen van nou ja, we vinden het wel eens moeilijk om een duidelijk beeld te krijgen. Wat is er nou gaande? Ja, er is veel aan de hand, maar ook heel veel positieve dingen. En dat laten deze 13 activiteiten zien. Voor de bezoekers was er veel informatie te vinden in diverse kraampjes. Iedereen had een eigen reden om naar de Werelddag te komen. We kwamen eigenlijk alleen met de kinderen even kijken. En terwijl de henna van de kinderen droogt, ben ik eigenlijk ook maar gaan tekenen. Ik vind het geweldig. Ik doe hier al 5 jaar aan mee en het wordt ieder jaar alleen maar steeds mooier en steeds prachtiger. Het is nodig voor de derde wereldlanden. Hè. Die mensen die leven in armoede en die hebben niks. Hè. Hoe vindt u dat het met de wereld gaat? Ja, ik vind het een hele moeilijke vraag. Het is heel makkelijk om te zeggen dat het heel slecht gaat met alles wat je nu op televisie hoort. Maar ik denk dat er ook wel heel veel mooie dingen zijn en dat vanmiddag dat één van die dingen is. Nou, het kan nog stukken beter. Wij zijn allemaal idealisten en wij zeggen ieder mens, ieder kind die je iets kunt geven, mogelijkheden, kansen, is er weer eentje. En natuurlijk zou het mooi zijn als de hele wereld er over een paar jaar zo uit zou zien. Overal oorlog en de mensen verstaan elkaar niet meer. Er is niemand toen wij vroeger kinderen waren. Hoorde je dat allemaal niet? Was het heel anders. Om steeds maar oorlog te blijven voeren, te blijven vechten, lossen we denk ik op de lange termijn niet echt veel mee op. Op zaterdag 11 oktober start om 10 uur op het Schouwburgplein in Venray de tweede editie van het goede doelen-evenement Drive for Life. Een rally door het Limburgse en Brabantse landschap. Door mee te doen aan de rally doneerden deelnemers automatisch aan het goede doel Ruby and Rose, een stichting die het gevecht aangaat tegen gynaecologisch kanker. Anouk Smulders, ambassadeur van de stichting, rijdt zelf mee en DJ Mental Theo zal als razende reporter langs de route staan. Stichting Ruby and Rose organiseert Drive for Life om geld op te halen voor wetenschappelijk onderzoek op het gebied van gynaecologische kanker. De tafeltennisheren van Red Stars behaalden zaterdag een royale 9-1 thuiszege tegen TTC Middelburg. Ronald Bogaerts was weer uitstekend op dreef met 3 gewonnen enkelspelen. Theo Boon pakte 3 punten, terwijl Frank van der Vleuten 2 keer won. Het dubbelspel ging naar Boon en van der Vleuten. Met 20 punten uit 3 duels is nieuwkomer Red Stars prima gestart in de eerste divisie.
We zijn niet ongelukkig ermee met hoe het tot nu toe loopt. We hebben met de eerste wedstrijd met 7-3 verloren. Dat lijkt wel die we sterker ingeschat hadden. En vorige keer met 6-4 verloren, maar toen speelde Frank niet mee. Dat is toch wel onze kopman. En ja, daar waren we niet ontevreden mee. Dus op zich, we draaien goed mee. Het team ziet er anders uit. Ja, we hebben nou weer Theo Boon ingelederd. Die heeft een paar jaar geleden bij ons gespeeld. En die heeft inmiddels afgelopen jaar toch wel goed eerste divisie gespeeld. Ja, en daar gaan wij ook naartoe. Dus hij kan het niveau goed aan. Dus misschien, we hopen zeer zeker een versterking. En Patrick heeft besloten om toch nog in de tweede te gaan spelen. Om daar het team te versterken. En tot nu toe draait het ook best wel goed. Dus we zijn er allemaal wel gelukkig mee. En hoe is het met jezelf in de eerste wedstrijden? Nou, ik mag niet klagen. Ik heb 2 keer 2 gewonnen. En van de 3, dus ik draai goed mee. De eerste wedstrijd verloor ik van de jongen, die was erg goed. Die heeft heel lang in de Eredivisie gespeeld. Dus ja, daar kan je van verliezen. En vorige week verloor ik nipt in de 5e. Nou, jammer. Maar goed, de andere won ik. Wat is je doelstelling, handhaven? Ja, handhaven is zeker de doelstelling. En zoals het nu eruit ziet, en het hangt er ook van wat we vandaag doen, dan zit dat er wel in. Ik denk, om eerste te worden, dat theoretisch is het mogelijk, maar we hebben één team waar we als laatste tegen moeten, de 5e wedstrijd. Die zijn echt wel heel sterk, die komen uit de Eredivisie. Het is niet echt realistisch om te denken dat we daarvan gaan winnen. Maar alle anderen zijn voor ons te pakken. In het verleden was er wel eens heen en weer in Venray. Eerste divisie, tweede divisie, eerste divisie. Maar dat gaat nu niet meer gebeuren. Nee, we waren wel een beetje het VVV van de Eredivisie, zou ik maar zeggen. Maar nee, goed zoals het er nu in zit, dan, en zoals we nu spelen en wat we toen toch gepresteerd hebben, denk ik dat het wel in zit dat we er gewoon ruim in blijven. En ja, goed, je kunt natuurlijk altijd een tegenvaller hebben als een van ons geblesseerd wordt. We zijn tenslotte niet de jongste meer, maar dat kan. Maar als we zo blijven spelen zoals nu, dan zie ik het wel zitten dat we er misschien wel tweede, derde worden, zoals het nu eruit ziet. Je zegt het zelf al, jullie zijn niet meer de jongste. Volgens mij loop je al tegen de 50 aan. Dank je. Ik ben 50, dus ja, Frank is ook al 45 en Theo 44, dus ja, echt de jongste zijn we niet meer. Maar goed, we draaien nog lekker mee. Wat is je drive, de passie? Ja, nog steeds gewoon sport is nog steeds leuk. Het tafeltennisspelletje zelf boeit me nog 1 tegen 1, dus er is altijd wel een psychisch gevecht aan de tafel en ook fysiek, gewoon dat je daar lekker bij blijft. En, ja, wat ik al vaker gezegd heb, het is niet alleen het tafeltennis, het sporten, maar het is ook de derde helft en de vierde helft misschien wel. Wij houden nog wel van om afloop nog een feestje van te maken en die twee gecombineerd is gewoon leuk. Je bent nog steeds zelf super fit. Ja, ik probeer me fit te houden, maar ja, onderhuids kraakt het aan alle kanten. Dus je hebt wel allerlei klachtjes links en rechts, maar aan de andere kant, ja, als je lekker blijft sporten, is het toch denk ik het beste voor je. Dus. Hoe lang denk je of wil je nog doorgaan? Nou, zolang het lichaam het houdt. Hè. Als het nog 5 jaar kan, liefst 5 jaar. Maar ja, het zou zomaar kunnen dat over een jaar tot het ineens afgelopen is. Als ik het niet meer zou kunnen volhouden. Als je niet meer kunt trainen, bijvoorbeeld door allerlei blessures. Dan heeft het ook kunnen om je wedstrijden te spelen. Maar tot die tijd, ik hoop nog een paar jaar vol te houden. De tafeltennisters van Red Stars deelden zaterdag in eigen huis met 5-5 de punten tegen Westa 2. Miranda Jaspers was opnieuw uitstekend op dreef en won haar 3 enkelspelen. Lynn Martens won een enkelspel, terwijl haar zus Lisa haar enkelspelen verloor. Het 5e punt kwam op naam van de dubbel Miranda Jaspers en Lynn Martens. Met 15 punten in 3 duels doet Red Stars het uitstekend in de 2e divisie. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vanavond kan er een bui of wat motregen vallen. En later op de avond is het ongeveer 17 graden. De komende nacht is het droog en overwegend half bewolkt. Het kwik zakt naar ongeveer 13 graden. Morgen overdag zijn er zonnige perioden met voornamelijk stapelwolken. Overdag is het op deze laatste dag van september droog met een maximumtemperatuur van 21 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.